van Palladio, zoals men die vindt in Italië ten tijde van de Renaissance, maar die bestaan nog altijd. Men kan daar in de Po-vallei al die prachtige villa's gaan bezoeken, die dus grote zussen of broers zijn van dit hier. Dit is zo gelijk een klein zusje van die prachtige villa's die je hier in Italië hebt. Die dus dikwijls met marmer bezet zijn binnen, met fresco's en al. En hier is dat natuurlijk eenvoudiger. Alhoewel we hier ook met veel kleurige werk heeft. Ik sta midden in huis, of ik ga dat nu niet tonen, want het zou jullie te veel bezighouden en ook het is niet voorzien. Maar ik wil toch enkele foldertjes geven over het huis. Dus zodanig, ik weet niet wie zeer in geschiedenis geïnteresseerd is. Ik heb er nu niet meer bij de hand, omdat ik niet wist dat jullie gingen hier verschijnen natuurlijk. Hè. De architect was een Gentenaar, die in Gent ook mooie gebouwen geconcipieerd heeft, de Buisson. En de tuin werd aangelegd door de Varlet, die ook een architect was, maar die dus terzelfde tijd tuinarchitect was en architect van gebouwen. Want diezelfde de Varlet, dus het park moet misschien, maar niet veel later toch, aangelegd zijn. Want die Varlet, die heeft dan, dat is de architect geworden van het Sint-Jorispark daar, dat gebouw. Waar de mensen gaan tennis spelen. Hè. Dus staat daar langs de Doornikse wijk een mooi gebouw. En dat is van de architect die dus het plan van de tuin gemaakt heeft. Nee, dat is, ik weet niet wat dat was. Nee, het is veel dichter. Hè. Het is Parc Saint-Georges, gelijk men in de volksmond zegt. Dus die architect van Parc Saint-Georges, maar hij heeft dat dan wel 20 jaar later, dat is wel 20 jaar later gebouwd, maar in het begin was hij blijkbaar ook architect van tuinen, of hij maakte hij plannen voor tuinen en hij heeft dat plan van de tuin gemaakt. En dus het is op Engels idee, hè, zo. Niet Frans, maar Engels. Hè. En het huis, kun je zeggen, is een beetje Italiaans, hè, van opvatting. Hè. Dat is het wapenskind van de familie de Buisson. Waar ze een inspiratie gevonden, geloof ik, in het wapenschild van de gemeente Deventer. Dat is ook wel interessant. En dit is het wapenschild van die vrouw van Felix de Duc, die de burgemeester van Kortrijk geweest is. En dus, wat zijn wel de ouders van Felix die dat gebouwd hebben, maar hij is blijkbaar van een generatie later.